Met temperaturen van boven de 30 graden binnen het drokke tijden voor heerbroeicontroleurs. Waarom 400 Friese boeren wordt tussen dagen meten of de heerbulten net te heet worden, ze moet heerbrand vakkaan worden. Piet Kingma is hier van de 4 Friese controleurs. Hij gaat van de morgen naar boer Schulze in Haas. Ze we zien hoe warm het er is. 28, 4. Nou, hij rent net. Dus dit zal de temperatuur wezen. Nou, dit is prima. Schulze is hobbyboer en broekt het heer van zijn hinders. Hij had zo'n 300 heerpakjes lezen en hij past er goed op. Dat is natuurlijk van een heel groot belang. Dat je hooi het hele jaar goed blijft. Niet gaat broeien, niet vochtig wordt. Tjitske. Want anders heb je 's winters geen eten meer voor je paarden. Dat is heel belangrijk. Door de controles worden alle jaren zo'n 24 branden verkaan. Maar het is kon de boeren zelfs om er goed op te passen. Nevens Kingma kan de boeren zelfs wat vernemen als het mis is. Als het heel erg scheefzak is een teken van broei. Als er skimmel bovenop zit, is hier ook net het geval, dan gaat de vocht eruit. Dus er zijn al van die dingen dat je denkt van nou... Zo was miswijzen kennen. Het zo was miswijzen kennen. Bij de meeste Friese boeren is alles redelijk op water. Bij boer Schulze is dat in elk geval zo. Al bloot het gevaarlijk.